Welkom bij het Kinja Vastelovens Liedjesfestival 2024. Wij zijn als lid van de Fiest zo geboren. En op pensioen al Fiest geworden. We kleien, dansen, schminken en veel muziek. Dat is vet. En schillen ook wild, dan stoer gaan en goed met ons met. Los chips en snoep beginnen we te leven. Wie laat het vuurt, dat is ons onderdeven. 4 lang dagen touw met veel plezier, dat is vet. En schillen dan wild, dan stoer gaan en doe met ons met. Los Goedemiddag, lief Kinger, lief papa's, lief mama's, lief opa's en oma's. Wat fijn dat je allemaal naar het 23e Kinger Vasteloven Liedjesfestival zit gekomen. Wie heeft er zin in carnaval? Wie gaat er vandaag zingen? Wie gaat er vandaag springen? En wie gaat vandaag dansen? Dat is fijn, want we gaan vandaag met z'n allen, dus ook met de kijkers toes, op zoek naar het beste Vasteloven Kingerliedje van 2024. En dat beste voorbeeld, dat hebben we vandaag gehad, want dit zijn de winnaars van 2023. Geef ze een groot applaus, die van Beegde.
Hey, wat wordt het allerchicste dat ze vorig jaar op ze mogen doen? Ik denk wel, Moeilijk kiezen, hè? ja. Ja, alles was eigenlijk echt gewoon heel schoon. Alles. Dat is wel fijn, dat je van alles genoten hebt. Kind stig gaat opnemen, was het allerchicste vond. Ja, toen we hoorden dat we de eerste plaats hadden gewonnen. Ja, dat snap ik. Wat ging er toen door dich heen? Ja, ik wilde gewoon even heel blij. De was heel blij. Nou, dat kunnen die winnaars dadelijk ook doen, hè? Hey, waar heeft de wisselbeker gestangen? Want die moet je inleveren vandaag, hè? Ja, zeker. Maar waar heeft hij gestangen? Bij Jos op school. Bij u op school, dat snap ik helemaal. Heb je nog tips voor de kinderen die dadelijk gaan optreden? Ja, veel plezier maken. Dat is het allerbelangrijkste. Geef ze nog een groot applaus bij die van Beekde. En dan mag je hiervoor van de bühne aflopen. En dan wil ik u alvast voorstellen aan de lui die vandaag bepalen wie de winnaar wordt. Achter in de zaal ziet je de vakjury staan. En hier bij ons op de bühne staat de kinderjury. Geef ze een applaus. En dan is het voor u handig om te weten, vooral toes, als je de teksten met wilt volgen vandaag. Hier onder in beeld staat een QR-code die je kunt scannen. En dan kunt je alle teksten toes metkijken. Nou, dan is het tijd een bier te gaan, want we gaan beginnen met de eerste artiesten. Denkt je dat ze zenuwachtig zijn? Ja, die zijn zenuwachtig. Veel gaan kijken backstage bij Patty. Ja, en degene die de spitsmorgen gaan afbieden zijn de Horsterveugeltjes. En of die dames zenuwachtig zijn, of niet soms? Ja, Stel jezelf eens even voor. ik heet Bo. Ik heet Destiny. Ik heet Lois. En waar kent je rug van? Op school, we zitten bij elkaar in de klas. En je doet voor de allereerste keer met. Wij is op dat idee gekomen. Meester Luc. En wij hebben dan het liedje voor u geschreven. Meester Luc en de andere juffen. Meester Luc, is dat de grootste carnavalist van Limburg, als ik dat zo weer? Ja. Ik moet zeggen, ik heb meester Luc juist gesproken en hier wordt apen trots op u. En hier zei ik gewoon voor aanstaan en ik kon ze heel hard aanmoedigen. Dames, zit je er klaar voor? Ja. Zou je elkaar nog even heel veel succes willen wensen? Succes! De dames zijn er klaar voor, ze komen eraan. Dat is fijn dat ze eraan komen. Ik ga even kijken of ze hier al in de buurt zijn. Hoort hier al veugeltjes? Nee, nog niet. Kijk, daar komen ze voor ons aan. Geef ze een groot applaus. De Horsterveugeltjes met vliegen uit met vastelavonds. Maar wat je dan
Ja, weer zeer lekker in gesprek. Biebig, zitten de confetti-knallers uit? Opperuiven. Ja, en dames, confetti-knallers. Heb je er ook heel veel confetti metgenomen? Ja, dat is eigenlijk een hele grote verrassing. Ah, dus dan moeten we eigenlijk nog niks vertellen. Maar het liedje, waar gaat het over? Dat we op safari gaan, dat we jullie meenemen en met z'n allen door de wei gaan. De vastelovensafari, dat vind ik best goed bedacht. Wie zit er op dat idee gekomen? Nou, onze elders hebben dat bedacht en wij zelf ook een beetje. Dames, zit je er klaar om de vastelovensjungle te gewoon beklimmen? Er doorheen te gaan, ja? Zit je er klaar voor? Zullen we even een high five? De confetti-knallers, ze komen eraan. Dames, gaan mogen al naar de bühne. Ren maar alvast. Je ziet het hier al op de bühne, want het is al een soort van oerbouw-jungle geworden. Want die toont zebra's, leeuwen, olifanten. Ik ben heel benieuwd wat er gaat gebeuren. Geef ze een groot applaus. De confetti-knallers, Miss Vasteloven Safari. Maar papa en mam die blijven binnen staan. Ja, en vanuit de Ruiver gewoon van Maastricht met wel een hele stoere tante. Want die gaat solo zingen, hè? Ja, Dat vind ik wel heel stoer. ja. Maar dat is niet gans alleen, hè? Nee, ik heb ook nog 3 achtergronddanseressen. Hey, en Romee, die liedje gaat erover als ik een prinses zou zijn. Is dat een grote droom van dich? Ja, Is dit ook stiekem een hint naar de carnavalsvereniging van Maastricht? Van, houdt Romee even in de gaten? nee, dat niet. Hey, maar stel nou dat ze dich ooit zouden vragen, hè? Wie zou zich dan vastelovend gaan vieren? Met mijn familie? En zou dat dan heel gaat veranderen in de vastelovenswereld? Dat sticht het voor het zeggen hebt? Weet ik niet. En als ze prinses is, moest ze natuurlijk ook een hele knappe prins aan die zijde hebben, hè? Heb ze het al op het oog? Ja, Ah, en dat gaat ze nog niet vertellen wie dat is. nee. Dat houdt er van een even geheim. Maar Romee, best er toch klaar voor? Want er stonden honderden lui en die achtergrondkoor op dich te wachten. Ja, Hier komt Maastricht. Zet hem op, hè. Box. Hier komt Maastricht. En ik durf zeker te zijn dat tussen al deze lui heel veel vrouwen staan die ook ooit een scher prinses houden willen zien.
Hier komt ze terug, Romy, als ik prinses zou kunnen zijn. Als ik prinses zou zien voor een dag misschien, dan zou ik alles doen wat eigenlijk niet mag. Mijn eigen slotmachine in mijn limousine en dan wel dansen, springen, feesten op een dag. Als ik prinses zou zien voor een dag misschien, zou ik met iedere prins een dansje willen maken. Dat zou geweldig zien, ja echt fantastisch zien. Ik zou het schreeuwen, schreeuwen, schreeuwen van de dagen. Droom ik in zo'n zin zien als ze niet wakker is. Nee, dat ze opeens wakker werd, ze tot de deur is. Maar laat ze ging die bij je gaan niet door. Toen wordt het ruim toch werkelijk uit en ga waarschijnlijk vroeg. Als ik prinses zou zien voor een dag misschien, dan zou ik alles doen wat eigenlijk niet mag. Mijn eigen slotmachine in mijn limousine en dan wel dansen, springen, feesten op een dag. Als ik prinses zou zien voor een dag misschien, zou ik met iedere prins een dansje willen maken. Dat zou geweldig zien, ja echt fantastisch zien. Ik zou het schreeuwen, schreeuwen, schreeuwen van de dagen. Bij mijn prinses ik knap en ik het schoonste van het land. En al die vaste lagen stiet de Disney had verteld. Als ik prinses zou zien voor een dag misschien, dan zou ik alles doen wat eigenlijk niet mag. Mijn eigen slotmachine in mijn limousine en dan wel dansen, springen, feesten op een dag. Als ik prinses zou zien voor een dag misschien, zou ik met iedere prins een dansje willen maken. Dat zou geweldig zien, ja echt fantastisch zien. Ik zou het schreeuwen, schreeuwen, schreeuwen van de dagen. Als ik prinses zou zien voor een dag misschien, dan zou ik alles doen wat eigenlijk niet mag. Mijn eigen slotmachine in mijn limousine en dan wel dansen, springen, feesten op een dag. Als ik prinses zou zien voor een dag misschien, zou ik met iedere prins een dansje willen maken. Dat zou geweldig zien, ja echt fantastisch zien. Ik zou het schreeuwen, schreeuwen, schreeuwen van de dagen. Dat zou geweldig zien, ja echt fantastisch zien. Ik zou het schreeuwen, schreeuwen, schreeuwen van de dagen. Ja, verblijven in het zuiden van Limburg. Want we gaan naar Valkenberg. En de dames gaan zich even aan ik voorstellen. Riva, Ise, Guusje, Elvie. En ze noemen zich de Rijkelkes. Maar vertel me eens, wat betekent dat eigenlijk? De Battenraven. Maar dames, je ziet er zo ontzettend lief uit. Ziet je hier ook battenraven? Ja. Echt? Ja, dat kunnen we papa en mam straks alles over laten vertellen, toch? Hé, maar wie zit hier naartoe gekomen? Met de bus. Wieveel man zaten in die bus? Heel veel, want ik kan het niet tellen, hè? Hé, en je hebt heel veel talent in ons midden. Want Tig is de dochter van Andy Kronenberg. Ja, dat klopt. En ook natuurlijk het kleinkind van Frans Kronenberg. Ja. En hebben die dich eigenlijk ook het ingefluisterd? Hebben die u tips gegeven? Gewoon dat ik heel veel plezier moet hebben en ja, dat een beetje. En volgens mij gaat je gewoon heel veel plezier hebben. Toch? Dat klopt. Zijn de fans van Valkenberg toch klaar voor? Ik weer ze al, ze stonden echt op u te wachten. Dames, zit hier er klaar voor? Kom, wens je even succes? Toi, toi, toi. Nou, ze komen eraan, hoor. God maar. De fans in de zaal zijn er hier klaar voor, toch? Je ziet al, de confetti strijden de lucht. Geef ze een groot applaus. De Rijkelkes met Plankgas Power. Tegen Plankgas Power, kom en neem een stap. Is een shower en shower en het net zijn op de korte vaste lachen. Die is super top. Tegen Plankgas Power wil ze middag komen aan. Tegen Plankgas Power, kom en neem een stap. Is een
Ja, wat is dit toch heerlijk. En de volgende finalist zit weer bij mij. Stel ik eens voor. Wir zijn de rebelsche Poeten uit Geleen en Else. Wauw, en waarom doet je met aan het KVL? Nou ja, we zijn gewoon alle vier super creatief met muziek, ja, van alles. Dus we dachten, dit is chic. En dat vingen weer ook chic dat je met doet. Wij hebben een liedje geschreven, want volgens mij was dat een hele bijzondere dame. Ja, onze oma. Oma Angel. Vertel eens over oma. Ja, oma is heel creatief en leef. Ja, en heel aardig. Dat is leuk. En is oma Angel ook in de zaal? Zeker. En de opa heeft daar ook het gedaan. De opa van Gus en Fien heeft de rammelenzang gemaakt. Dicht best dat, hè? Dus Tine opa heeft de rammelenzang gemaakt. Ja. Heb ze hem ook bij dich? Ja, mijn zusje heeft hem bij me. Ah, dus daar zijn we zo meteen op de bühne. Gaan we allemaal goed opletten op de rammelenzang van Fien. Zit je er klaar voor? Heb je hier een jel of zo misschien? Jazeker. Laat hem jou weer, hè? Jou. Niks is Stuur het KVL. En zo is het. Niks is chiquer dan het KVL. Kom maar, ren maar de bühne op. De rebelse Poeten. En zie gaat ons laten zien dat vastelovend echt in alles zit. Geef ze een groot applaus, de rebelse Poeten. Der Blick vorerst ist so bensorgt, schon nicht mehr Rhythmen in den Mund. Maar op de Fläschke so voll viel, da liegt das ganze Tier. Weil eine große Plastikdom, zähl ich du so eine Suppe kommt. Von uns findest du, was ich will, nur wenn es 7 Sekunden still. Da-da-da-boom, da-da-da-da-da-da-boom, da-da-da-da. Ik hou op al wat los en wat is. Da-da-da-boom, da-da-da-da-da-da-boom, da-da-da-da. Op einde top, der wie de bas is. Da-da-da-boom, da-da-da-da-da-da-boom, da-da-da-da. Weet je wat het geval is? Da-da-da-boom, da-da-da-da-da-da-boom, da-da-da-da. Vastelovend zit in alles. Met de trommel van mijn boterham zet ik de klas in vuur en vlam. Als ik stilkens met mijn vingers knip, krijg ik ook geen begrip. Zo wordt het toch een gekke boel. De meisje flipt de klas van hoed. Hij ruikt dan wit zoals ik wil. Moet hij de 7 seconden stil. Da-da-da-boom, da-da-da-da-da-da-boom, da-da-da-da. Ik hou op al wat los en vals is. Da-da-da-boom, da-da-da-da-da-da-boom, da-da-da-da. Op einde top, der wie de bas is. Da-da-da-boom, da-da-da-da-da-da-boom, da-da-da-da. Weet je wat het geval is? Da-da-da-boom, da-da-da-da-da-da-boom, da-da-da-da. Vastelovend zit in alles. Vandaag ben ik verschrikkelijk blij. We zingen op in de zetemenie. Dat is precies dat wat ik wil. Ik ben geen 5 seconden stil. Da-da-da-boom, da-da-da-da-da-da-boom, da-da-da-da. Ik hou op al wat los en vals is. Da-da-da-boom, da-da-da-da-da-da-boom, da-da-da-da. Op einde top, der wie de bas is. Da-da-da-boom, da-da-da-da-da-da-boom, da-da-da-da. Weet je wat het geval is? Da-da-da-boom, da-da-da-da-da-da-boom, da-da-da-da. Vastelovend zit in alles. Ja, bij mij zitten de regenboogknallers uit Kessel. Heb je er een beetje zin in? Ja. En heb je goed geslapen vannacht? Nee.
Enne, wie kent dat? Is op van de zenuwen? En misschien een brutale vraag, maar hoe laat zit je gisteravond naar bed gegaan? 10 uur. Dat is best laat, hè? Want dat is ook wat liedje overgeet, hè? Want wie het het liedje? Nog langer opleven. Want wie doet je dat dan met de vastelovend? Mogen er dan nog langer opleven? Nee, Wie laat moest ze dan naar bed? iets later. Toch iets later, maar dat is dus wat liedje overgeet. Ze willen gewoon het langer opleven en dat mag stiekem toch met de vastelovend. Ziet je er klaar voor? Ja. Goed je ervoor? Kom, ren die bühne op. Daar komen ze uit Kessel. En je ziet het, ze spatten binnen van de bühne af van alle regenboogkleuren, de regenboogknallers. En wat ze willen is langer opleven. Nee, lieve, langer op. We hebben besloten, heen met de Rijn, want we zien het meer en zat. Als eerste naar huis toe, dat is echt niet fijn, de tijd hebben we wel gehad. Deze vastelovend hebben wij een superplan. We komen nu in actie, heen met alle man. We lieven vandaag een beetje langer op, langer, langer. We lieven vandaag een beetje langer op. Het vasteloven zit in één stop. We moeten nog chillen, zitten, stellen, samen zoekelij als het te maken. Veeltjes goeie kolen, goeie dansjes, dansen en de liedjes maken. De vasteloven zit in één stop. Daar blijven wij een beetje langer weg. Liever langer op. We hebben nu spannend, zo het hele rij. Met pikken in iedere seconde. Als je ze naar huis toe, dat is echt niet fijn. Met liefde vanavond jongens om. Deze vastelovend hebben wij een superplan. We komen nu in actie, heen met alle man. We lieven vandaag een beetje langer op, langer, langer. We lieven vandaag een beetje langer op. Het vasteloven zit in één stop. We moeten nog chillen, zitten, stellen, samen zoekelij als het te maken. Veeltjes goeie kolen, goeie dansjes, dansen en de liedjes maken. Met vasteloven zit in één stop. Daar blijven wij een beetje langer weg. Liever langer op. Van bij man zien overstak en met einde lang. Zachte zee, wat eindigt lang. Het zeer bedankt. We blijven vandaag een beetje langer op. Langer, langer. We blijven vandaag een beetje langer op. De vasteloven zit in één stop. We moeten nog chillen, zitten, stellen, samen zoekelij als het te maken. Veeltjes goeie kolen, goeie dansjes, dansen en de liedjes maken. Met vasteloven zit in één stop. Daar blijven wij een beetje langer weg. Liever langer op. Ja, ik heb heel veel bijzondere namen voorbij zien komen. Maar zo'n naam die het Geer heb ik eigenlijk nog nooit eerder gehad. Want nummers, wie het Geer? Trio Geschat en de Rietjes. Maar waar komt Trio Geschat en de Rietjes vandaan? Gerritsen en Chatelier en de Gerritsen Schattorietjes. Dus ik was van Gerrits. Ik ben van Gerritsen en mijn broertje ook.
en Zizi van het Chatelier. En dat is geboren trio Geschat en de Rietjes. Ja, misschien snap je het toe, maar er is in ieder geval heel goed over nagedacht. Hé, maar wat gaat je vandaag voor ons zingen? Lier de vastelovend. Leer de vastelovend. Kom ik even bij de mannen staan. Want is dat het wat ze moest leren vieren dan? Ja, Wie heb je dat dan geleerd? ik ben elke jaar met papa en mama er naartoe gaan en dan een lekker feestje bouwen. En ja, dan leert ze het vanzelf. Dus eigenlijk moet er gewoon elke dag feesten met die dag. Ja, dat wel. En wat betekent de vastelovend voor u? Heel veel. Jo, gaat je elke dag gewoon lekker feesten? Ja, altijd, bij alles. Hé, maar wie denk je dat die mensen in de zaal het dan leren van u? Denk je dat ze het onder de knie gaan krijgen, dat ze een feestje met u moeten boeien? Zeker. Zit je er klaar voor om een feestje met hun te boeien dan? Ja. Dan hangt de bühne op. Trio Geschat en de Rietjes uit de Ruiver. En zie gewoon dus leren vastelovend te vieren, toch? Geef ze een groot applaus. Trio Geschat en de Rietjes. Ik doe de vastelovend. En ik van jullie heb vaak geleerd. Dat is toch heel wat jammer. Misschien was niet verkeerd. We kennen het te gieren. Ga maar met ons mee. Verhoop dat ik weer zing. Hoor het allemaal omdraait. Vul ze al die kriebels in de boek. Naar de school en zing met ons voorgoed. Vastelovend kent ze leren, doe besluiten en begon. Kan allerlei manieren, dus van lekker met ons los. Neem het niet meer achter en dan iedereen doet mee. Kan je samen zingen, op zijn minst en dit refrein. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Vind ze het spannend en misschien een beetje vreemd. We zeggen ik heel eerlijk, weet ik dat nog niet. Maar dat is wie het scheidt en wie er ook is gegaan. Weet ook wat dat ze zinnen is en dat ik lekker gaan. Vul ze al die kriebels in de boek. Naar de school en zing met ons voorgoed. Vastelovend kan ze leren, doe besluiten en begon. Kan allerlei manieren, dus gewoon lekker met ons los. Neem het niet meer achter en doe iedereen doet mee. Kan je samen zingen, op zijn minst en dit refrein. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Rietjes, dat waren ze. Geef ze nog een groot applaus. Dan mag je even bij me blijven staan, want we gaan even kijken wie de jury het tot nu toe vindt. Geef haar een groot applaus. Zij is de baas van de jury, Maud de Chatelier. Mag zich aan deze kant komen staan? Haha, dat lijkt me zo ontzettend moeilijk. En ik kijk ook even naar achter om jury te zijn. Ja, we vinden het ook allemaal heel erg lastig. Er zijn ze allemaal zo erg geneten. Hè? En zijn ze zo leuke teksten bij, dus het is heel moeilijk, ja. Dus eigenlijk zijn het allemaal winnaars. Ja, dat sowieso. Het zijn altijd allemaal winnaars. Waar let een jury nu echt op? Nou, we letten natuurlijk op het liedje, op de tekst, op wie het gemiddeed, op de muziek, maar vooral ook op het enthousiasme. En om te kijken wie leuk je het eigenlijk vindt om hier te staan. Ah, dat is fijn. Even de duimpjes in de lach van de jury. Ja, kijk eens. Hey, super bedankt dat Geer dit hier vandaag wil doen.
En dat geldt hetzelfde voor de kinderjury, hè. Dat vind ik zo ontzettend knap. Geef de jury's even een applaus, dames en heren. En dan, gewoon verweer, toch? Zeker. Ik wil hen ook niet te lang in spanning houden, hè, dus we moeten weer door. Precies. Heel veel succes. Dames en heren, en veel gewoon weer kijken backstage bij Patty. Ja, en bij mij zitten 2 kinderen van het kindcentrum uit Elslo. Stel je eens even voor. Hoi, ik ben Luc. En neven mij. Hoi, ik ben Lisa. En waarom doet je met in het KVO? Omdat ze alles mogen zien, tijdens carnaval en alles ook gekend. Is dat ook wat leedje over gaat? Ja. En ik heb me laten vertellen dat je allemaal je eigen outfit hebt mogen uitzoeken. Ja. En waarom wordt dat? Omdat we hebben 2 coupletten en ik weet niet hoe dat stukje heet. Maar dan noemen we allemaal beroepen op. En welke beroepen moet ik dan aan denken? Een brandweerman, geloof ik? Ja, ook boer, koning. Eigenlijk gewoon heel uitgebreid. En wist ik meteen wat ze wou zien dan? Ja, want ik heb maar 1 pak wat erin zat en dat was dokter. Ah, en wil jij later ook dokter worden? Nee. Wat wil jij dan worden? Weet. Misschien wordt je wel een zangduo met de tweeën, wie weet, toch? Hé, maar ik heb heel veel leuke verhalen gewerkt over het schwal. Maar kunt je wel een beetje tellen? Rekenen. Want wat is 10 plus 6? 16. En 10 plus 2? 12. En wat is dan 1 plus 1? 11. 11. 1 plus 1 is toch 2? Maar dat kon zich allemaal uitleggen in het liedje. Die zien ze terug. Kom, ren de bühne op. En met vastelovend is altijd 1 plus 1. Dat gaan we nog eens doen. 1 plus 1 is... Veel goed, luister naar Kindcentrum Else. 1 plus 1 is 11.
Ja, bij mij zitten 3 vaste lovensgekken uit Leumerug. Stel ik eens even voor. Ik ben Sam, ik ben Saar en ik ben Lola. En dames, wat ziet je er prachtig uit? Wat heb je chique heutjes? Ja, die zijn niet van in de winkel, maar die hebben je mam gemaakt. Is mam zo creatief? Jazeker. Maar wie heeft dan het liedje geschreven? Tij Wessels, maar het chique is dat Geert en Guus van Cartouches hebben geholpen. Nee, dat zijn geen kleine namen, hè? Nee. En met een prachtig resultaat, want dat gaan we straks zien. Maar waar gaat het liedje eigenlijk over? Vastelavond is mijn denk. Want we willen lekker gek doen met z'n allen en de pakjes aan en lekker zingen en dansen. Eigenlijk is vastelovend ook mijn ding, want ik hou er ook van. En ik geloof de ganse zaal, dit taal ik lekker met de met. Maar je hebben een jelle, dames? Ja. Hup, zit je er klaar voor? Laat hem maar eens werken. Sam, Saar, Ola, wink, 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 vastelavond is mijn ding. Hey! En als je dan vastelovend mag vieren met al uw vriendinnen en dat fantastische publiek, dan weet ik zeker dat uw vastelovend geslaagd is. Kom, gang maar. Ze zijn er klaar voor. En ik weet zeker dat vastelovend hier is ding is, toch? Geef ze een groot applaus. Sam, Saar en Lola. Vastelavond is mijn ding. Hier is feest in Eindewijn. En die ziet er knoerhel in. Vastelavond, wat heb ik zin. Vastelavond is mijn ding. Wat is het? Op het plein. En nog meer kou in april. Vastelavond is wat ik wil. Druim maar lekker mine druimen, gekke spas, daar kom ik uit. En de rest kent mich te buimen, mine jas, ik nog gereid. Maar ik ben nog eigenlijk niet moe, ik moet die pas maar je vuur. Vastelavond is mijn ding, hier is feest in Eindewijn. En die ziet er knoerhel in. Vastelavond, wat heb ik zin. Vastelavond is mijn ding. Wat is het? Op het plein. En nog meer kou in april. Vastelavond is wat ik wil. Nu ben ik niet aan te kuilen en mijn bed zweeft door de lucht. Daar lig ik dan in te wuilen, dat is vet, maar niet genoeg. Want ik lig naar gekke vissen her en ze juichen wakker weg. Vastelavond is mijn ding, hier is feest in Eindewijn. En die ziet er knoerhel in. Vastelavond, wat heb ik zin.
Ja, bij mij zitten leerlingen van basisschool de kwer uit neer en ze stellen zich even voor. Vince, Jill, Sophie. En volgens mij doen ze daar niks liever met vasteloven dan... Op de tafel springen! Man, dat wil toch iedereen? Doet je dat op Swallow? Nee, dat mocht niet. Maar wie heb je rug dan voorbereid? Wie heb je voorbereid naar dit grote optreden? Mocht er toe zijn op die tafel springen? Nee. Dus je doet het stiekem niet, maar je zou het wel willen doen. Dat is het. Hé, en even hoort de zus al hele grote namen van tekstschrijvers. Maar Geer hebt toch ook wel een hele bijzondere, hè? Ja, Bas Koutjes. En wie kent je die dan? En dan zit bij het grote koor en hij schreef ook heel veel andere liedjes. Maar weet Geer dat Bas al heel dik het LVK heeft gewonnen als tekstschrijver? Ook het KVL al een keer gewonnen heeft. Brengt dat niet extra zenuwen met zich met voor vandaag? Ja. Maar ik heb Bas ook al in de zaal zien staan. En ik weet zeker dat Bas heel haal voor u gaat roepen. En natuurlijk ook al die andere lui in de zaal. Heb je een jou? Nee? Wilt je elkaar dan wel succes wensen? Hey! Dat is wat ik bedoel. God, rem de bühne op. Op de tafel springen, dat wil toch iedereen met vastgelovend? En weer gewoon eens even kijken hier op de bühne of weer op de tafel kunnen springen. 1, 2, 3. Nog een keer. 1, 2, 3. Ja, dames en heren, weer goed luisteren naar basisschool de Kwer met vastelovend op het tafelspringers. Voor je liedjes worden je
Ja, we zijn al beland bij de laatste finalist van vandaag. En het is een toeswedstrijd voor de mannen. En die is ook een oud-winnaar van het KVL, hè? Vertel eens. Ja, klopt. We deden eerst ja, in 2014 en 2015, ik weet eigenlijk niet meer. Dus hebben we dus het liedje "Du kent ons huren tot bij de buren". En ook later Rozen. En dan ook Hels Hoendervel. En gingen we met ons vieven, gingen we allemaal in een Hoendervelspekje gewoon liedjes van Hoendervel nazingen. En nou, nu gaat Hoendervel dus stoppen. Dus we willen eigenlijk je gaat angst gaan doen. Dus toen zijn we met ons alle bij elkaar gaan zitten. En toen hebben we dus deze naam bedacht, Wie verder staat, met Van Alles Gaat. Of ja, het liedje het Van Alles Gaat. Maar jongens, je hebt wel een ganse carrière achter de rug en zo jong. Ja, wie vet is dat? Want Geer wat zit je van elkaar? Dikke vrienden en Joep, die langs mij thuis jeugdprins en echt jeugdadjudant in hel. En de andere 2 jongens zitten in de jeugdraad. Hey, en wie vet is dat en met die ganse vriendenclub eigenlijk hier in het eigen heel op de bühne te mogen staan? Ja, dat is super vet. Hey, en ik word heel verbaasd wie ik een liedje hoort, want vetter dan een vleeskroket. Dat is een beetje de tekst van u. Vertel eens. Ja, een vleeskroket, ja, een kroket is wel lekker. Ja, dat. Dus eigenlijk moeten we het vet al waren maken, want vergeer wel dadelijk na afloop een lekkere vleeskroket. Jazeker, hier in de frietkraam. En wij hebben het liedje geschreven, want ik vind het wel een hele bijzondere tekst. Ja, David Pieters, goed nou, heeft het liedje voor ons geschreven. En die is ook stetten in de zaal. Ja, mannen, maak ik toch maar klaar voor. In uw eigen heel, morgen nu richting de bühne. Goed maar. Want wie gaaf is dat? In uw eigen dorp te mogen optreden voor alle mensen hier in de zaal. En natuurlijk voor gans Limburg. Hier zijn ze voor u. En je ziet het al. De fans gewoon uit de dak met alle kroketten. De beurtjescherm leeg houden, anders kunnen we ze niet zien op televisie. En ze hebben fantastische kleren aan. Geef ze een groot applaus. Van Alles Gaat. Wie vet is dat? Want er is 3 dagen lang gebeurd. Daar is de gek, de
Guren voor van alles gaat. Goed gedaan, mannen. Mag je de microfoons aan die meneer geven en voor de bühne afgaan. Wow, dames en heren, wat hebben we genoten van deze 11 artiesten. En wat is het moeilijk om hier een keuze uit te maken. Want eigenlijk zijn het allemaal winnaars, toch? Vind je ook dat iedereen een winnaar is? Dat mag heller, is iedereen een winnaar? Oh, gelukkig. Nou, dan is het nu tijd voor de jury om in beraad te gaan. En die jury, die gaat nu van de bühne af om te gaan denken van, oh, we gaan het buur en de punten te tellen. En die jury, de kingerjury, die zijn nu klaar met hun taak. Dus die mogen genoeg gaan vertellen. Want, vertel me eens even, wie bist je? Ik ben Bente. Hoi Bente. En voor wie bist je gekomen? Bij de regenboogknallers uit Kessel. Ja, want iedereen heeft zijn eigen jurylid mogen metnemen, hè? Ja. Waarom zit je hier? Weet ik niet. Die hebben met een vinger in de lucht gestoken. Nee, dan zal ze vast met een reden zitten. Heel ze van carnaval. Ja. Ik denk dat dat de reden is, niet? Denk het. Dat weet ik wel zeker. Hey, kan je me vertellen, hè? Wat ik op het formulier heb moeten invullen? Wat er leuk aan is. Of En wat was er leuk? een liedje. De liedjes, hè? En wie ben jij? Jocelyn. En voor wie ben jij gekomen vandaag? Drietjes. Aha, en hebben ze het goed gedaan? Ja. Ben je trots op ze? Gelukkig. Hoi, wie bist je? Nog. En voor wie komt je vandaag? Voor de confetti-knallers. En hebben ze het goed gedaan? Jazeker. Oh, wat wordt het allerchicste wat ze vandaag gezien hebben? Waar hebben ze op gelet? Ja, ik heb vandaag gelet hoe ze hebben gedanst en alles. Kent zichzelf goed dansen? Nee. Maar daar hebben ze wel extra goed op gelet, dat snap ik wel. Hebben ze goed gedanst vandaag? Ja. Nou, dan voor dans krijgt iedereen al 10 punten? Ja. Heel goed. Hoi, wie bist je? Peter. Hoi, en voor wie bist je gekomen? Voor mee. Romee. En wie heeft Romee het gedaan? Goed. Ja? Waar heb je nog gekeken tijdens het jureren? Het dansje. En de taaks en zo. En de tekst, vond ze er ook gekke of rare teksten bij zitten waarvan ze dacht, dat is goed gevonden? Nee, net daar. Oké, gelukkig. Hey, ik ben nu heel benieuwd, hè. Heb je een voorbeeld van een carnavalsartiest? Nee. Nee? Nee, die best niet zo van de carnaval eigenlijk, of wel? Nee, net Oké, dan gewoon ik dicht dat vragen. Heb je een voorbeeld in de carnaval? Dus is er een artiest die ze heel goed vindt? Nee, daar. Nee, dag? Is er van u wel iemand die een voorbeeld heeft met de carnaval zit? Die artiest vind ik superleuk. Kijk, dich wel. Jontana. Jontana. Ja, volgens mij zijn hier meer lui in de zaal die daar fan van zijn. Waarom ben je fan van Jontana? Ik vind het gewoon leuk wie er zingt, wie er duidt alsof er Frans is. En ik vind het gewoon grappig. Dat is ook belangrijk en grappig zijn, of niet? Ja. Zitten er grappige liedjes tussen? Ja. Gelukkig. En wie bist je? Van Jan. En voor wie bist je gekomen vandaag? Sam, Sarah en Lola. Hebben ze het goed gedaan? Ja. En voor wie bist je gekomen? De rebelsje poeten. Die rebelse poeten, worden die rebels genoeg? Ja. Oh, die worden rebels genoeg. Weet ze dat? En wie bist je? Florijn. Aha, Florijn. Voor wie bist je gekomen? Van alles gaat. Van alles gaat. En wat heb je opgeleid vandaag? Alle kinderen gaan dansen en springen en zingen. Hebben ze goed gesprongen? Ja, tuurlijk. Ja. En het publiek springen die ook goed? Heel goed. Heel goed. Kan dat publiek goed springen? Laat eens even zien. Die vooraan wel, die achteraan nog niet zo. Die moeten nog even oefenen, hè? Ja. Hallo. Even kijken. Ja, die is de eerste man die tegenkomt. Hallo. Hoi. Wie bist je? Mike. Wie is het hem tussen, ja, bijna allemaal. Ja, daar zitten gelukkig wel nog 2 mannen. Tussen al die vrouwen te zitten. Maakt niet zoveel uit. Daar heb je niet zo'n probleem mee. Oké, voor wie ben jij gekomen vandaag? De veugelkus. De veugelkes. Kijk, die zijn al aan het schreeuwen, dat snap ik. Waarom zit je hier? Dat ik ook best wel van carnaval hou. Aha, dus je bent een kenner. Ja. En wie is jouw idool in de carnaval?
Bjorn en Mieke. Bjorn en Mieke, waarom dat? Omdat ze best leuke nummers maken. Wat is jouw lievelingsliedje? 1000 sterren. Oh ja, dat snap ik wel, hè. Dat is echt een feestnummer, toch? Nou, dames en heren, veel gewoon kijken naar al die voorbeelden, want zij hebben heel veel voorbeelden. Maar veel gewoon kijken naar een voorbeeld wat hij zelf ook op het KVL heeft gestaan. Hè? En daarna nog op het TVK en al 5 keer in de halve finale van het LVK. Mag ik een heel groot applaus voor Kelly van der Lum. Zo, gooi maar aan de golven. Hey, hey, hey. Vandaag kon ik niet genieten. Vandaag midden zat ik heen. Wij gaan dansen. Hey, hey. Vandaag kon ik niet genieten. Vandaag midden zat ik heen. Vandaag vier ik vastelopen. Vandaag midden kwart ik heen. Laat mij genieten. Dat zie ik mee. Ik houd van jansen en al niet wassen. Ik zing vandaag het hoogste lied. De sfeer bij u heen. Dat is mijn ding. Wie nerveus in het water, ik bewaar niks verlaten. Benieuwd wat deze dag meebrengt. We gaan die handjes zo lang doen en klappen. Hey, hey, hey. Vandaag kon ik hier genieten. Vandaag midden zat ik heen. Vandaag vier ik vastelopen. Vandaag midden kwart ik heen. Vandaag kon ik hier genieten. Vandaag midden zat ik heen. Vandaag vier ik vastelopen. Vandaag midden kwart ik heen. Niet meer in grond, vol ik aan op. Dus wat geef ik hier, want helemaal hier. De slingers hang ik zelf op. Dit zijn mijn dagen, kijk de jacht krijg ik klaar. En die kleuren niet leven, dus we gaan die handjes weer er nog in doen. Van links naar rechts, en we gaan zwaaien naar rollen. Hey! Vandaag kon ik hier genieten. Vandaag midden zat ik heen. Vandaag vier ik vastelopen. Vandaag midden kwart ik heen. Vandaag kon ik hier genieten. Vandaag midden zat ik heen. Vandaag vier ik vastelopen. Vandaag midden kwart ik heen. Mijn hart geeft verkeerd, maar ik wil nog meer. Vandaag wil ik morgen weer. Morgen weer. Hey, hey. Vandaag kon ik hier genieten. Vandaag midden zat ik heen. Vandaag vier ik vastelopen. Vandaag midden kwart ik heen. Vandaag kon ik hier genieten. Vandaag midden zat ik heen. Vandaag vier ik vastelopen. Vandaag midden kwart ik heen. Vandaag midden kwart ik heen. Ja, hebben we nog een beetje zin in weer op het centrum. We gaan met z'n allen zingen, veer het bezinderen, nog gaan we. Stemming brengt voor, daarom zing voor. En met z'n allen, schud nog maar een zender in. En we gaan die handen lang in de klappen. Hey, hey, hey. Veer het bezinderen, weer brengen stem mee. Zit je gelukkig, dan vindt verlies.
je stemming vult helemaal. Zit je gelukkig, dan symfonie. Veel maken Spas en ook muziek. Met z'n allen willen we zingen, het helemaal. Veel breng je stemming vult helemaal. Zit je gelukkig, dan symfonie. Veel maken Spas en ook muziek. Willen we zingen, het helemaal. Veel breng je stemming vult helemaal. Zit je gelukkig, dan symfonie. Veel maakt je Spas en ook muziek. Ja, dan nu de laatste. Dat kent je ook. Radio, daar gaan we. En ik wil al die handjes zo eens zingen. Hey, hey, hey. Ladi, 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 ladio. Oh, ladio. Oh, ladio. Wij gaan die handjes. We roken dan. En wij gaan zingen. Met z'n allen. We gaan we. Ladi, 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 ladio. Oh, ladio. Oh, ladio. Ladi, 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 ladio. Oh, ladio. Oh, ladio. We moesten hier met vingen zingen. Vanaf kantoor het leven het. Want deze iedere dag, veel dansen iedere nacht. Plezier is hier van gang. We chansen ger en vieren samen. Geven altijd richtig gas. Weer van door tot laat, zonder diep aan. Ik rijd ons langs de naast. En dan gaan we met gans heel. Die hang, we mogen. En we gaan radio zingen. 1, 2, 1, 2, 3. Ladi, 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 ladio. Oh, ladio. Oh, ladio. Ladi, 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 ladio. Oh, ladio. Oh, ladio. Ladi, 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 ladio. Oh, ladio. Oh, ladio. Om dit feestje te beleven is iedereen van de partie. Kom dan wie en zoek met, neem eens op, take lef, we zitten vol met vet. Van vullen ons die altijd toe. En neem eens kijkt die vreugd naar huis. Want lieve wij weer zien en gebed voldaan bij iedereen weer met. Let op allemaal, hier ook, de handjes omhoog in. En we gaan weer zingen. 1, 2, 1, 2, 3. Ladi, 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 ladio. Oh, ladio. Oh, ladio. Ladi, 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 ladio. Oh, ladio. Oh, ladio. Veel vossen hier. Wat is er hier? Veel vossen hier. Wat is er hier? Weer zien we altijd wie. Zingen er. Ladi, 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 ladio. En hoe ga je? Oh, ladio. Oh, ladio. Ladi, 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 ladio. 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 Oh, ladio. Oh, ladio. Oh, ladio. Dankjewel. Kelly van der Lump. Oh, dames en heren. Het is bijna zoiets. De prijsuitreiking. Of zullen we nog even wachten? Zit je er klaar voor? Nou, dat kan get spontaan. Dan zijn we er klaar voor. Ja. Dan ga ik echt niet langer in spanning houden. Want ik wil graag van elke groep maximaal 5 keer de bühne op. Dat mag nu gebeuren. Het KVL-bestuur
de gangmakers en de vakjury. De scheer mag alvast de bühne opkomen. En ze komen van die kant en van die kant, heb ik me laten vertellen. En in de tussentijd komt weer in gesprek met niemand minder dan gouverneur Emiel Roemer en wethouder Matt Willems van de gemeente Maasgouw. Geef ze een groot applaus. Kom even gezellig neven me staan, heren. Ja, ik kom toch tussen de nu, hè. Oh, meneer de gouverneur, de eerste keer KVL. Geweldig. Echt kippenvel. Dit is toch fantastisch als je ziet wat voor kwaliteit je staat. En hoe gemakkelijk ze op het podium staan en hoe gemakkelijk ze allemaal het zingen zien. Het zien gewoon podiumbeesten. Ja, dit is fantastisch. Kunnen volwassenen toch het van leren? Nou, de volwassenen, dit zijn de volwassenen voor de toekomst. Het is zo verschrikkelijk belangrijk dat zij beginnen en dat dat ondersteund wordt. Nou hebben we 11 finalisten met 15 liedjes uiteindelijk. Dan moeten er de komende jaren veel meer worden. Dus er moet veel meer gestimuleerd worden. Dit is cultureel erfgoed en dat begint bij de allerkleinste. Dus alle papa's en mama's hier in de zaal krijgen een heel groot applaus. Zeker weten. En ook al die leerkrachten die dit ondersteunen op de scholen. Geweldig, jullie zien kanjers. En alle jullie die nu kijken op de televisie? Ja, dit is hartstikke mooi. Als je dit live op televisie ziet, ik weet zeker dat er hartstikke veel kinderen zijn die zeggen, dat wil ik volgend jaar ook. Doe mee. Zeg het op school, zeg het thuis tegen de elders. Ik wil volgend jaar ook meedoen. Maar jij hebt vorig jaar ook mogen proeven aan het artiest zijn, toch? Ja, dat een beetje wel. Klein beetje. Kent je een klein beetje van dat liedje zingen? Kent je het nog? Ja, ik ben Emiel, ik ben Emiel. Emiel overal. Nou. We hebben de pauze-act voor volgend jaar al gevangen, toch? Wie zal het zeggen? Nou, Matt, nog een vraag voor dich. Dit is niet de eerste keer dat bij u in de gemeente ze hier staan KVL. Nee, vorig jaar was het ook hier. Zeker vereerd? Ik ben voor het eerste jaar, ja. Nee, ik bedoel zeker vereerd. Van? Vereerd. Dat zie je hier vandaag weer zijn. Vereerd, sorry, excuus dat ik dat niet zo goed hoor. Een hoop kabaal hier. Ja, zeker vereerd. En ja, vorig jaar helemaal. Toen wonen die van Bergen. Ja. Dus, en nu, ja, de hoop is op heil. Maar ja, goed, er zijn zeer goede tegenkandidaten, laat ik het zeggen. Dus we zijn, ja, ik ben heel benieuwd wat we gaan winnen. Maar het is inderdaad, wat de gouverneur zei, een fantastisch feest. En wat een vastelovenstalent hier op de bühne gestaan vandaag. Magnifiek. Heb je nog tips tegen zenuwen voor de kinderen die dadelijk hier op de bühne staan en wachten op de uitslag? Of dat ik tips erop? Ja. Goh, vooral hopen op het beste, denk ik. Verder kan ik daar weinig aan toevoegen. Duimpjes draaien. Duimpjes draaien, zo is dat. Ja. Heel goed. Nou, bij de... Ja, ik wil nog wel zeggen, een groot applaus hebben voor al die mensen die dit fantastisch, ja, dit georganiseerd hebben. Geweldig. Echt een groot applaus daarvoor. En terecht. En voor al die kinderen die gezongen hebben. Het is een wedstrijd, dat weet ik. Maar voor mij zien het allemaal winnaars. Dat is een hele mooie. Allemaal winnaars en ze komen de bühne op. Geer mag gezellig blijven staan. Maar ik mis ook nog alle kindjes. Dus kom gezellig naar voren. En ik mis het KVL-bestuur, de gangmakers, de vakjury. Ze luisteren vandaag niet zo goed, hè? Kijk eens wie schoon ze eruit zien. Boah. Hey, wat vind je van de pakjes van die kinderen? Ja, dat is toch geweldig. Ik vraag me af wie dat toch allemaal gemaakt heeft. Dan moet het toch wel verrekte grote kunstenaar zijn. Zullen we dat eens gewoon vragen? Mag ik dit vragen? Wie heeft die een pakje gemaakt? Papa en mam. Papa en mam. En die een pakje? Uit de winkel. Dit is uit de winkel. Ja, ja, dat moest een beetje van allebei doen, hè? En wie heeft die een pakje gemaakt? Immers van de papa's en mama's. Weet ik niet. Dat weet ze niet, maar die weet het wel. Mama. Mama, ja. Toch die papa's en mama's, ze staan al te zwijgen. Die zijn ook ambassadeur van het KVL, toch? Zo is het maar net. Precies, heb voor iedereen compleet. Chris, ja, de voorzitter van het KVL. En die heeft een envelop in de hang, of een envelop, een keertje, met de uitslag, dames en heren. Dat klopt helemaal. Ik heb heel de uitslag van de 11 winnende liedjes. Want we zien natuurlijk allemaal winnaar. Maar ene, die gaat er straks met een mooie trofee vandoor. En daar komen we zo achter bij die mij mag nemen.
En we gaan beginnen met de nummer sfeer, hè? Ja, we hebben een paar nummers sfeer. En die gaan we oproepen. Die krijgen ook een hele mooie oorkonde mee naar huis. Die kunt je ergens neerhangen. Ja, zullen we er maar eens mee gaan beginnen? Ik vind van wel. Dan gaan we beginnen. De uitslag van het KVL van 2024. Spannend! Wie gaat er winnen? Welk dorp, welke stad, welke school? Kijk. Op de 4e plaats. Het wordt spannend. Op de 4e plaats. Oet Ruiver. Trio geschat. Oet Ruiver. Trio geschat. Je ziet er prachtig uit. Je krijgt een oorkonde. Kijk eens. En dan mag er even aan de Lula te zien. En dan een groot applaus voor deze toppers. Heel goed. Mag er terug gaan staan en dan gaan we weer naar de volgende 4e prijs. Zeker. Ook op de 4e plek is geëindigd. Ga niet zo ver van Ruiver vandaan. Kessel met de regenboogknallers. De regenboogknallers. Je hebt het fantastisch goed gedaan. En voor u ook een prachtige oorkonde. Laat hem maar zien. En weer geven een groot applaus. Oet Kessel, dankjewel. De volgende 4e plek. Op de 4e plek. Oet Echt, de Horster Veugelkes. De Veugelkes. En ook voor u een mooie oorkonde. Laat hem aan het publiek zien en Geer weet wat je moet doen. Prachtig, dames. En dan gewoon veer. Moeten we heel even wachten. Ja, heel goed. Kom veer door naar de 4e plek. De volgende 4e plek. Zullen we een beetje naar het zuiden gaan? We gaan naar Valkenburg. De Rekelkes. Voor de Rekelkes een mooie 4e plek. Ook voor u een oorkonde en hou hem in de lok. Jazeker. Heel fijn dat je het hebt gedaan. En heel goed gedaan. De volgende 4e plek. Jazeker. Ook op de 4e plek. Hoe het schoenen dorpje neer. De Kweer. De Kweer. Kom naar voren. Je krijgt een prachtige oorkonde aan Toes of op Joël. Ik denk op Joël. En geef ze een groot applaus. Jazeker. En dan hebben we nog een 4e prijs. Zeker, en het wordt al een klein beetje spannend. We hebben nog 6 liedjes over. En op de 4e plek is geëindigd Oet Elslo, Kindercentrum Eelse. Elslo. Ze zien er prachtig goed met de pakjes. Hou hem in de log en geef ze een applaus. Ontzettend knap wat je hebt gedaan. Goed lekker terugstaan en we hebben nog een 4e plek, hè? En een hele mooie 4e plek is er voor de Rebelse Poeten uit Geleen. De Rebelse Poeten. Kijk, je krijgt ook een oorkonde. Hou hem omhoog. En geniet van uw applaus. Want dat heb je dubbel en dik verdiend. We hebben nog een 4e, hè? Nog 1 4e plek, dus het wordt heel erg spannend. Zit je er klaar voor? En ze zijn er niet klaar voor. Zit je er klaar voor? En de 4e plek, die ga je naar Maastricht, die ga je naar Romee. Romee. Een hele mooie 4e plek. Met een mooie oorkonde. Hou hem in de log. Yes. Maastricht. Oh, maar nu wordt het spannend. Want nu komt we naar de 3e plek. Dian, nou gaan we echt naar de prijs, hè. Nummer 1, 2 en 3 gaan we nou bekendmaken. Je moet even opletten, want de dames zijn midden spieken. Ja, dat deed ik vroeger op school ook. Op de 3e plaats is geëindigd hoe het plaatsgeheel van alles gaat. Oh, kom ik de oorkonde halen? Kom naar voren. Want ook Geer krijgt een mooie oorkonde. En een mooi prijsje. Dus tijd op, hou hem in de lach. Een applaus voor de bloeikjes. Van alles gaat. En nu wordt het spannend. Wie wordt de 2e? Wie krijgt de 2e plek? Ja, want als ik de 2e plaats bekend maak, dan werd ze ook wie het KVL 2024 gewonnen heeft.
Maar eerst gewoon voor de tweede plek hun eer geven, hè? Zo is het. En die plek, die gaat naar Ruiver, die gaat naar de confetti-knallers. De confetti-knallers hebben de tweede prijs. Kom naar voren. Nee, eerst de tweede. Waar zijn die van Ruiver? Ja, een mooie oorkonde voor u. Heel goed. En een mooie prijs. Geef ze een groot applaus. Die van Ruiver. Ja, Chris. En dan weten we het eigenlijk al. En gang maar hoe de dag voor Sam, Sarah en Lola. Want zij hebben het KVL 2024 gewonnen van Herten Proficiat. Ja, Sam, Sarah en Lola, kom heel even bij me, want Geer krijgt de wisseltrofee. Wow! Het past precies in die 3 hennekes van u. Geef ze een groot applaus en hou ze in de lucht. Oh, dames, mag ik je het vragen? Wat gaat er door je heen? Ja, blijdschap. Houd je dit verwacht? Nee. Dan is het extra chic, toch? Ja. Wilt je het nog één keer laten zien voor een Geer, de winnaar van 2024 zit? Ja. Dames en heren, geef ze een heel groot applaus, want ze gaan voor ik zingen. Hier zit ze voor u. Träum mal lecker meine Träume, gekke Spaß, da komm ich uit. An der Rest kent mich de Bäumen, meine Jas, ik ben bereid. Maar ik ben nog eigenlijk niet moe, in de diep pas me gevoel. Vastelavond is mijn ding, die is feest in een wijn. En misschien staat kloer al in, vastelavond, wat heb ik zin. Vastelavond is mijn ding, wat is er hier op het plein. En ik merk al in april, vastelavond is wat ik wil. Nu ben ik niet af te kuilen en in bed zweert door de loop. Ja, Dianne, ik denk dat we met trots kunnen terugkijken op een fantastische KVL-finale, de 23e editie. Absoluut, Patty. En wat hebben we een zieke winnaar, hè? Ja, stiekem vond ik het toch allemaal winnaars. Ja, het zijn ook allemaal winnaars. Maar nu is het niet een vastelavond te vieren. En dat komt weer ook door mijn Geertoes. Bedankt voor het kijken. En een hele fijne vastelavond. Hoi! Vastelavond
nog eens kijken.